Wandelen met jou over paden en door bossen. Genieten van de natuur en de mensen. Welkom. We pikken de route weer op. Vandaag van Sleenaken naar IJsden. Op het moment is het jammer genoeg mistig. Ik hoop dat het snel optrekt. En dat we weer mooie vergezichten kunnen zien. Laat ons weer verrassen wat we allemaal tegenkomen. Ik zou zeggen, wandel en geniet met me mee. En tot straks. Zoals jullie kunnen zien is het op het moment mistig. Het zonnetje breekt nog door vandaag. Ik hoop zo snel mogelijk. Ik wandel hier langs een meidoornhaag. Het ruikt heerlijk. De bloesem, het frisse gras, maar vooral de meidoorn ruikt geweldig. Na een uurtje wandelen is het tijd voor een boterhammetje. Jammer dat het een beetje mistig is, dat we niet zo ver kunnen kijken. Maar het is toch genieten van de natuur, de vogeltjes en de stilte om me heen. Weer een prachtig voetpad. Links van mij de appelbloesem, rechts van mij de bloeiende meidoorn met heerlijke geuren.
We zijn inmiddels een uurtje of 2 onderweg. De zon begint nog niet echt doorbreken. Dus met vergezichten is het nog miniem. Maar het blijft toch een mooie wandeling. En we hopen dat de zon zich snel laat zien. Nu 4 uurtjes aan de wandel. Het zicht wordt steeds beter. Het zonnetje heb ik nog niet gezien. Kijken of vandaag nog wat wordt met die zon. Het zicht is in ieder geval al een stuk beter. De wandeling is prachtig. Ik zei net, ik heb nog geen zonnetje gezien.
En 3 minuten later komt hij tevoorschijn. Dus het belooft toch nog een mooie middag te worden. Ik heb hier de bloemen en een blaadje van de welbekende daslook, die veel hier voorkomt in Zuid-Limburg. Het is een eetbare plant die veel gebruikt wordt in de keuken. Als je de bladen kneust en ruikt, dan ruik je de knoflookgeur. De laatste kilometer voor vandaag is alweer aangebroken. Het was een mooie, af en toe pittige wandeling. Morgen was het wat mistig, maar na de middag kwam de zon door. Dus was het toch nog lekker warm. Ik heb enorm genoten, ondanks dat het vanmorgen een beetje dicht zat. Maar dat maakt de pret niet druk. Het was een fantastische wandeling. Ik hoop dat jullie ook genoten hebben. Ik zie jullie graag op de volgende wandeling.